Hartstikke leuk als just naar de Friese vlogger. Het is hier het Hemelvaartsdag. Hemelvaartsdag. Ik mag dadelijk optreden met de band in Bolzert. En ik neem je mee bij mij. Is dat een ware vlogger dat betaamt? Man, ik wil nog een planeet alwaaien, man. Waar dan elkaar, man. Goed, maar eerst dit spul even inladen vanzelfs. Wacht even, bliksem, ja. Kom maar. Ik rijd inmiddels op de welbekende N359, de dik tussen Ljout en onder andere Bolzert. En die gaat natuurlijk nog verder dan dat. Ja, ik had heel veel zin om te spelen. Ik ben een beetje verkouden. De hele week eigenlijk al. Dat is vaak wel even, nou, wat jongen, dat wat, ken dat minder wijzen, hoe net per se, maar... Klinkt goed. Nou, ik wil pas leren te spelen, dus we gaan eerst even op het terrein zien en we loeren hoe het erin leidt. Want we spelen pas om 10:08 en het is nu 3:30 of zo. Maar dan maken we eens even een bandleden op zitje, want dat goed is, ben die er al. Maar goed, Justin Wold is een roem park hier zelfs. Het Juliana Park in Bolzert. Dus we moeten even zien met uitheen. Her ben je een tap waarschijnlijk. Ik ga de drone ook even mijn naam. De drone leidt in de auto. Thuis waar het nog bord, maar het valt jou wat daar. Ik denk je nog even een drone kennen. Park hier in Bolzert. We staan nog even bij de bar. Maar je denkt even geen catering voor de band, toch? Nee, dat is lekker. Zat je moet jaren, het weer vrij lawaaiig natuurlijk op het Parkbob Festival in Bolzert. Daarom het volgende stukje even nasynchroniseren. Foodtrucks. Oh, foodtrucks, ja, foodtrucks, ja. Eén keer per week komt er bij u een foodtruckdel, dat is de viskarren. Vroeger ging ze altijd SFV voet. Nee, die hadden ze er weer. Wat haast een mooie zinnebril trouwens. Ja, wist. Vertel eens even hoe die zinnebril van die. Mooie piercing. Hé? Just het? Ja. Maar eigenlijk zit het er om mijn neus. De bril is nou onderdeel van mijn holle. Ken net al. Geweldig. We zijn nog even in het foodgedeelte van het festival. Daar is een Tosti kippencaravan. Dit is een Jazia snackhuis Deunerachtig iets. Nou, dat is meer een snacktent, denk ik. Snacktruck. De vraag is nog even, ja, wat neem je dan, hè? Geef voor de gezonde keus of meer voor de vette hap? Voor de vette bek. Stil wezen. Nee, stil wezen. Een kwarte recensie over de patat hier. Mijn brillen. Ik wat zei, de bakje is net zo vol. Nou, we hadden patatje op in van deze foodtruck. Dan kan het spul vlot, hè? Maar ja, hij is nog wel een foodtruck. En wanneer is nog iets een foodtruck? Is het nog gewoon een snackcar op wiel, dan wordt het nog een foodtruck. Ik ben er nooit helemaal uit. Ik ken de meeste zelfs ik vrij hier, maar... Cowboy. Hè? Cowboy. maar met snacks. Nou, een stukje mooi stukje muziek opmaken gewoon. Wat zei je? Of zit u bij de band? Ja, zit bij de band, ja. Ja, bij mij dan Henry. Oh, mij wel Henry. Het eerste idee dat we het drumstel van Simon Paul daar heel tellen moesten. Maar hoe is het net? We kennen Henry. Wat mooi. Maar waar ken ik hem heen rijden? We kennen gewoon Henry. We kennen gewoon Henry dan net. Ja. Broer Henry. Ja toch? Gewoon Henry. Broer Henry. Ja.
We gaan weer op backstage, echt backstage zeg maar. Dus ja. Ik kan wat dat we aan het opbouwen maken. Mooi tering heeft. Ja, dit is een mooi spel, dit is een leuk bandje dit. Waar ben je dan? Nou, clear. Verkeerd. We gaan elkaar rijden, hoor. Dan ben je er niet veel van. Ja. Freedom Chaser. Ah, ik denk de overtaal, ik niet de overtaal, ik ben mooi. Nou, we kunnen nu opbouwen op dit geweldige podium. Het is hartstikke leuk dat we een opbouwen kunnen. Inmiddels had ik al wat spul al op het podium zetten, dus dat scheelt. Nou, dit is het podium. Dit is het kantoor, office for the day. Dit is het uitzicht. Ik zit naar de hoorpodium misschien even zelf, dus daar zijn we nog een bezig. Maar in de tussentijd kunnen we dus opbouwen. Hè? Kom je al in beeld? De setlist maar een paar onmogelijke codes erbij. Ik weet niet wat die codes eigenlijk altijd. Dat is van mij. Wat dan? Dat is mijn preset. 3D? We spelen My God is the Sun in 3D, hoor. Hey, we spelen hier My God is the Sun in 3D. Ik weet niet wat het inhoudt, maar... Tja, tja, tja. Bliksem, mooie Groningse tongval. Oh, bliksem. Het jongenniveau is soms af en toe bedenkelijk, hè? Oh ja. Dat zijn wel gewoon die medleys, hè? Een beetje de trend, hè? Ja, je moet 1 minuut of 1 minuut 30 van het nummer pakken en door. Wat kies je ervan als muziekprogramma? De keuzes. En als muzikant? Net mijn keuze. Ik doe liever hele nummers. Dat je een heel mooi nummer speelt. Maar gewoon lang, hè? Dan moet hem lang pakken, toch? Nee. Sommigen doen het wel 2 minuten. Sommigen heb ik 4. Sommigen heb ik 4. Ja, dat vind ik persoonlijk mooi. Dit weer nog zo'n medley. Eerst niet een Kiss en dan krijgen we een Nirvana, maar dat soort medleys, dat is dan in het volgende. Is dat klopt? Ja, dat klopt. Ja, dit is Bad Mood, hè. Dat is een band met een Friese vlaggenhebbers. Ja, dat ben ik zo. Oh, de Friese vlokker of zo? Nee, de Friese vlaggen zeg ik dan. De vlogger. Ja, Friese vlaggen, dat zeg ik, dat krijg je, jongen. Ja, dat denk ik. Nou, Mag ik of niet bier? Dank u wel, Muse. Lekker, lekker, lekker. Machtig. Lekker. Special effects. geweldig. Dat weer de vlog van Joert. Of eigenlijk van Juster, mag ik zeggen. Hartstikke leuke jongen haast. Vond je het een leuk filmpje, dan doe me omheen. Worst meer zijn van de Friese vloggen, abonneer je dan. En ja, ik hoop dat ik ben kwaad over deze tiert, of hoe mag ik het zeggen. Ik hoop dat ik de komende tiert nog volle meer vlogs maatje ken. Dat zou mooi wijzen. Oké.
Oh, ik moet die man inbellen. Hey jongen. Ah, jongen. Hey jongen. Goeiedag even. Goeiedag even. Jongen. Hey, ik had die even, wie had die even nasynchroniseerd in het filmpje, hè? Want er was nou heel veel lawaai op de achtergrond. Oké. Bart had die even nasynchroniseerd, dus dan wist er even van. Nou, dat zal ook goed komen dan. Jawel. Dat is goed van Bart. Ja, hey Bart, ik wees de groeten van Simon Paul. Doe het weer om, jongen. Ik wees de groeten met mijn omzijten. Oké. Oké? Hè? Nou, ik ben bereid wanneer de vlog op YouTube ziet. Nou ja, als ik dit gesprek al rond, dan zeg ik het er ook nog even bij en dan is het klaar. Nou, dat is wel mijn oude ding, hè? Wat zei het? Dat is mijn oude ding. Ja. Nou, zo snel kan ik het, ja. Dus maar even uploaden, nee, maar even renderen, maar even uploaden. Nou, dan mag je dan mag je toch even downloaden. Nou. Ja. Nou, leuk joh, ik ben bereid. Ja. Nou, ik ben ook benijd. Nou, dan zit het jong. Ja, nou, fijn weekend, hè? Ja, je weet het zo. Is dat hier komen? Nee, we komen net op de eerste dit weekend. Oké jongen, wij zien elkaar naar die geprezen. Oké, ja. Is goed. Hey, hoi. Hey. Beste, hoi. Machtig, hè? Dan moet ik even drinken. Leuk toch, hè?